In Kapellebrug heeft vanmorgen een grote brand gewoed in een schuur aan de Gentsevaart. In de schuur lag hooi en stro. De brandweer heeft de schuur gecontroleerd uit laten branden en concentreert zich op het nat houden van de naastgelegen schuur om uitbreiding te voorkomen. Hoe de brand is ontstaan is nog niet bekend. In ruim een maand tijd zijn er 48 woninginbraken in Zeeland gepleegd. De helft van al deze inbraken vond plaats op Walcheren. Dat blijkt uit gegevens van de politie Zeeland. Sinds 22 mei brengt de politie Zeeland via Twitter en de website iedere woninginbraak naar buiten. Middelburg is de plek waar de meeste woninginbraken werden gepleegd. De afgelopen 5 weken werd daar 12 keer ingebroken. De vogelbescherming eist vandaag voor de rechter in Den Haag dat er onmiddellijk wordt begonnen met het voorbereiden van het onder water zetten van de Hetwiegepolder. Als de regering weigert, zou er een dwangsom van 3000 euro per dag moeten volgen. De uitspraak van de rechtbank wordt over enkele maanden verwacht. Eenmaal andermaal is de nieuwe tentoonstelling in het Zeeuws Museum met Chinees porselein en Delfts aardewerk. Het zijn stukken uit de collectie van de Zeeuwse antiquair Willem Bal. De Middelburger verzamelde heel zijn leven Chinees porselein en Delfts aardewerk. Na zijn dood in 1963 schonk hij de belangrijkste stukken van zijn verzameling aan het Zeeuws Museum. Heeft u tips? Bel ons of mail.